Odi mensen, welkom. Later dan verwacht, maar we zijn er toch. Wambunde. Dit is Connie Nanga Word Tour podcast van Spangtori Academy, waar we dus kijken naar het gebruik van woorden, zinnen, gezegdes. Heeft te maken met taal natuurlijk en ook een stukje cultuur die erbij komt kijken. Dat is deze podcast en vandaag zijn er weer 3 nieuwe items. Met natuurlijk de vaste segmenten. We beginnen met de woord van de dag. Vervolgens kijken we naar de geschiedenis van bepaalde woorden. Of gewoon het verloop, ontwikkeling van bepaalde woorden. Interessante, bijzondere woorden. En we eindigen natuurlijk met een zin die we gaan vertalen. Of met een oddo die we kunnen gebruiken om een situatie te omschrijven. En in dit geval gaat het echt een oddo zijn. Een oddo. E-O-D-O. Oddo is een gezegde. In het Nederlands hebben we daarvoor het woord gezegde. Ja? Dus, voor de mensen die nu kijken en zeggen van, hey, ik zie het gezicht weer. Ja, je ziet mijn gezicht weer. Dat betekent dat je dus weer moet gaan zitten kijken. Ja, neem eventjes de tijd om mee te doen. Tik op het scherm zodat ik kan zien dat je warmte stuurt, de liefde stuurt. Je kan natuurlijk links onderin van je scherm, daar vind je de emoticons en dan kan je daarop tikken. Dat geldt voor Instagram, dat geldt voor Facebook en voor TikTok kan je gewoon op het scherm tikken. Tik gewoon op het scherm en dan zie ik de hartjes tevoorschijn komen. En dan kan ik zien dat jullie er allemaal zijn. Unde. Hoe voelen jullie je? Laat me weten in de comments. Hoe voelen jullie? Het is al de helft van de week, woensdag. 15 april, ik kijk even heel snel op mijn laptop, 15 april al. Faunde familie. Bij mij gaat het een beetje brokkoda. Het blijft heel veel werk dat we moeten doen. Iets wat me is opgevallen, wat ik wel wil delen, en wat ook voor mij een grote leerrijke, leerzame les is het volgende. 2 dingen eigenlijk. Voordat ik met de show begin. 2 dingen die ik eigenlijk met jullie wil delen. Eentje komt vanuit mijn eigen ervaring, naar mi ondroveni. Als maker en creator van het platform Spangtori Academy. Is dat wat ik weet, hoeft niet per se te zijn wat die andere weet. Sami esabi, ano asem sangi, sa atrawan esabi. Wat bedoel ik daarmee? Same bedoel nangasandati. Vaak genoeg lopen wij rond met kennis. Ja, apwan koni. En we ora koni. We kobrokia koni. Ja, we prata koni. Maar vaak genoeg is het zo dat we ervan uitgaan dat iedereen op dezelfde level en op hetzelfde niveau zit. Wanneer het gaat om onze kennis of wetenschap over bepaalde situaties, mensen, zaken, woorden, taal of wat dan ook. We gaan er allemaal vanuit dat we dat weten. Ik ben de laatste die zal zeggen van mi esap alasangi. Nee. Ja? Omoro. Omoro me leri. Omoro me sitak mine leri. Ja, hoe meer ik leer, hoe meer ik erachter kom van ik weet te weinig. Maar dat is hoe mijn hersenen werken. Mijn hersenen werken zo van migado. Kijk wat ik allemaal weet. Ik weet niet genoeg. Er is zoveel meer wat ik te meten kan komen. En het probleem daarin is, wanneer je met andere mensen spreekt, mag je er eigenlijk niet van uitgaan dat iedereen op hetzelfde niveau is. We kennen allemaal het Engelse gezegde. Weet je, dat iedereen common sense heeft. Iedereen heeft een gemeenschappelijke goed over het weten. Een gemeenschappelijke goed over wat je wel weet en wat je niet weet. That is common sense. Right? Common sense is not so common. Dat is wat ze zeggen. Common sense is not so common. Het gemeenschappelijke denken, het consensus wat iedereen over iets kan hebben, over een zaak, over een ding, over een persoon, over een situatie, is niet zo gemeenschappelijk, is niet zo vanzelfsprekend. En dat is voor mij eventjes een leerles geweest voor vandaag. Dat ik erachter kwam van, wacht even, Samia Sabi, mag ik eigenlijk niet van uitgaan dat iemand anders dat weet. En je zou daarbij denken, natuurlijk met al die filmpjes die we op social media zien. Wishi den kino, desma ejideng, praxeri, desma ekruderi nanga uno. En dan zeggen ze van, ja, maar iedereen zou dat toch moeten weten. Dat is toch gewoon gezonde verstand gebruiken. Maar
niet voor iedereen is de kennis voorhanden. En wanneer je kennis levert, moet je er ook mee rekening houden dat het op een niveau moet zijn dat iemand het ook kan ontvangen. Ja? Het moet op een niveau zijn waar iedereen dat kan ontvangen. Dan kan ik kan heel diep nadenken. Ik kan een beetje te veel van mezelf weg, vind ik. Maar waar je wel rekening mee moet houden is, er zijn levels waarin je met iemand kan spreken. Er zijn levels hoe mensen informatie kunnen ontvangen. Dat betekent niet dat er een beperkt capaciteit is die mensen bevatten. Maar wat het gewoon betekent is, je kan niet alles op iemand storten. Ja. Ja. Te je kring wan bergi. Ano je jompa tapa bergi fu kon tapa. Oostepun, tapa hi. Passie, van bergi. Nou, waka. Ja, soms moet je rusten, soms moet je zitten. Soms moet je de omgeving gewoon even tot je nemen. En dan ga je weer verder. Eigenlijk is het ook zo met kennis. Wanneer je met mensen spreekt, moet je eigenlijk kijken van waar zijn mensen. En daar kan je ze meenemen in de next level. Ook met gesprekken die jij zal voeren met mensen om je heen. Zo is het ook. Zo leer je mensen kennen. Zo kan je ook mensen indelen in bepaalde gevallen. Dat naar Mileri. Ja, dat is wat ik voor jullie heb. En een ander aspect wat ik met jullie wil delen is meer vanuit een standpunt waar ik zoiets van heb. En wat best wel veel gebeurt is, elk land, elk cultuur heeft kennis op verschillende vlakken. Ga ik heel algemeen spreken, maar ik denk dat de mensen die van Surinaamse afkomst zijn, ik denk dat jullie me kunnen horen zonder dat ik te veel woorden hoef te gebruiken. Elke cultuur, en zelfs in een land zoals Suriname en in een land zoals Nederland, waar er verschillende culturen zijn, Sayoshi, wat je zal zien, is dat elke cultuur zijn kennis heeft. En wat belangrijk ook is met kennis, is dat je niet kan zeggen, ik geef het niet aan een ander door, want ik wil het voor mezelf houden. Want wat je dan doet, is dat je een ander benadeelt, die ook in jouw omgeving, in jouw groep bevindt. En omdat je zo bang bent dat je brokas aan je, dan zeg je van nee, niemand. Wat je nu tegenwoordig veel ziet, ik zie het veel op TikTok bijvoorbeeld, is dat jongeren, en niet dat ik zelf zo oud ben, maar dat jongeren best wel veel vragen hebben over hun eigen cultuur, hun identiteit, hun taal. En niet alleen taal, laat me het heel breed nemen. Kontek en bradi. Het is niet alleen cultuur, culturo, is ook niet alleen de taal, atongo, maar gewoon de identiteit van hoe men staat als onderdeel van een land, een onderdeel van van een samenleving, van een eenheid. En dan maakt het eigenlijk niet eens uit of je dan hier in Nederland bent, of je bent in Suriname, of je bent in Engeland, in de Franse, Doisrise, Unebada Nangasandati. Ja? Unebada Nangasandati. Maakt niet zoveel uit. En wat er dan gebeurt is dat jongeren vaak de mond worden dichtgesnoerd. Maar als de mensen willen dat cultuur en vooral de kennis in stand wordt gehouden, maakt niet uit waarover het gaat. Het kan gaan over je oma's recept van hoe ze pastei maakt. Dat kan het zelfs zijn, ja? Het kan gaan over de wijze waarop je oma haar heerlijke, lekkere, krokante, roomboterzachte pastei maakt. Daar kan het zelfs over gaan. Als jij het niet doorgeeft aan de volgende generatie, en eigenlijk is het niet gelijk de volgende generatie, want we leven langer, dus de generaties zijn ook langer bij elkaar. Dus de informatie die door wordt gegeven, kan je niet langer van iemand onthouden. Simpelweg omdat we langer leven. Dus laat het even tot je doordringen. Simpelweg dat we al langer leven, kan het niet zo zijn dat je de informatie langer bij je houdt en wacht tot op het laatste moment voor Ji Wantrawang, Yukoni, Yusabi. Iedereen leeft nu langer. Ja, oma's, tantes, opa's, nichten, neven zijn langer hier op aarde. Dus er is eigenlijk geen excuus voor jou om de kennis die je nu hebt, al is het op een lampresi, op een website, op social media,
of het is in een besloten kring. Je kan nu niet meer zeggen van me tibria sangi me orange misrevi. Me ore me mofo, dan me schwaring. Ja, ik hou het in mijn mond en dan slik ik het door. Nu dat je de kans ervoor hebt om dat te kunnen doorgeven, juist omdat we langer leven en langer dus met elkaar leven qua generaties, ja, er zijn geen grote gaten meer. We leven langer qua generaties. Dan is het ook belangrijk om het aan hen door te geven. Dus ga ze niet gelijk de mond dicht snoeren van dat naar bigis matori. Of ja, unetak de sanja. Denk aan het volgende ook. Hè. Heel veel van die jongeren zitten op social media. Dat is het eerste punt waar ze dingen gaan verifiëren en waar ze informatie vandaan gaan halen. Ja? Jouw generatie, wat misschien 20 jaar terug is, 30 jaar terug, had geen social media. Dingen bij Abdensan die zien. Oké? Toen was het wat? Radio, umbe mit makandra, koranti, kranti. Maar die jongeren leven anders. Kijk hoe informatie zo snel wordt verspreid via social media. Kijk naar het nieuws. Nieuws is nu te vinden op TikTok. Oma lees het me op haar app. Misschien Al Jazeera. Me praat Al Jazeera dit jaar op TikTok. Ja. Omdat zij doorhebben dat de mensen hun informatie op verschillende manieren binnenkrijgen. Dus om jongeren de mond dicht te gaan snoeren wanneer ze online een vraag stellen, is een manier waarvan ik zeg van jullie ontnemen jullie zelf een kans om daarbij informatie in stand te houden, kennis in stand te houden, cultuur in stand te houden. Maar dat na me praxis. Ja, dat zijn de twee beste lessen die ik heb. Laten we naar het woord van de dag te gaan. Het woord toevadé. Ja, maar voordat ik naar naartoe ga, ik heb een leuk filmpje. Als ik een leuk filmpje kan vinden om het in verband daarmee te brengen, dan doe ik dat ook zeker. Greetings MC. Oh, kijk hier. Was Makarmi Empress. Jawel. Lioness. Jawel. Dankjewel MC. Op TikTok. Dank je. Van meer vier boombakas. Kijk, heb ik een filmpje voor jullie. Om dingen in verband met elkaar te brengen. Ja? Ik wil even dat jullie naar luisteren. En ook een beetje van genieten. Ja? Alle situaties, mijn meid zit niet fout, man. En dan helemaal niet in public. Nou, in public sowieso niet. Broer, het maakt niet uit waar we over argumenteren, broer. Mijn meid heeft gelijk. Ook als zit zij fout op het moment bek ik Je mijn zit, meid, als we naar Oslo gaan, is smoke. Is smoke, is aan, kaf, is ja, aan. ja, ja. Maar hier die op straat, oh, mijn meid heeft gelijk, man. Yo, what's good? Ja, ik hoor jullie, man. Wat vind Netjes. jij? Wat vind jij? Ja. Ik ben altijd aan mijn manse kant. In alle situaties, mijn meid zit niet fout, man. En dan helemaal niet in public. Nou, in public sowieso niet. Broer, het maakt niet uit waar we over argumenteren, broer. Mijn meid heeft gelijk. Ook als zit zij fout op het moment bek ik Je mijn zit, meid, als we naar Oslo gaan, is smoke. Is smoke, is aan, kaf, is ja, aan. ja, ja. Maar hier die op straat, oh, mijn meid heeft gelijk, man. Yo, what's good? Ja, ik hoor jullie, man. Wat vind Netjes. jij? Ja. Ik ben altijd aan mijn manse kant.
Ja, daar ben ik weer hoor. Migado. Die mensen hadden me eruit gekikt. Ik krijg de opmerking van Reddy Moussou. U heeft dezelfde plukje grijs op uw hoofd als mij. Kijk, daar is wijsheid. Is wijsheid. En ik ga je iets grappigs vertellen. Mijn moeder heeft het op dezelfde plek als ik. En mijn oma heeft het ook op dezelfde plek als ik. Dus het is een familiegoed. Dit is een erfenis. Dit is een erfenis. We hebben het allemaal op dezelfde plek aan onze rechterzijde. Het zit gewoon in de familie. Dus ik ben er heel trots op. Want het komt op een hele goede plek. Ano jaga jaga tap mi ede toch? Je tek wan grewiri dat je potent ja. Dus allemaal op één plek. Dus ik ben er heel trots op die grijze plek. Jawel. Jullie hebben het filmpje gezien. Ik heb hem even 2 keer gespeeld. Want het programma deed weer een beetje moeilijk. Zoals usual. Maar anyway. Jullie hebben het filmpje gezien. Mijn vrouwtje heeft altijd gelijk. Op straat heeft mijn vrouwtje altijd gelijk. Thuis? Fayade. Maar op straat heeft ze altijd gelijk. En de dame komt het ook beamen. Ze zei van, ja hoor, als ik op straat ben, heeft mijn man altijd gelijk. Heeft mijn man altijd gelijk. Nou moet ik wel zeggen, wees daar voorzichtig mee. Hè? Ik ga jullie niet zeggen wat jullie moeten doen of wat jullie niet moeten doen. Jullie zijn volwassen. Ja, ik ga ervan uit dat alle mensen die nu kijken, die zijn allemaal volwassen. Maar wees daar wel voorzichtig mee of voorzichtig jaren. Inom zwaar ala sangi tesma etegi ma sangi no mix ma korkoriere. Oké, laat me voorzichtiger in zijn. Maar dit is wel een heel mooi woord daarvoor. Dat hebben we zeker. Leti. Leti heeft meerdere betekenissen, vandaar de woorden onder andere, de afkorting onder andere OA. En een van ze is gelijk hebben. Ik vond het wel heel toepasselijk voor dit filmpje. Gelijk hebben. Ja. Leti kan ook met licht te maken hebben. Met rechtvaardigheid kan het ook te maken hebben. Het kan ook te maken met rechts. Denk aan je handen. Je hebt de rechterhand, je hebt de linkerhand. Je linkerhand is je akruptuse, ja. De rechterhand, alitse, alit anu. Als je hem afkort, dan valt de i weg en heb je lit. Lit. Denk bijvoorbeeld ook aan lit afaya. Liti afaya. Maak het licht aan. Ik wilde bijna zeggen vuur. Ik wilde bijna zeggen vuur. Dat wilde ik bijna zeggen. Foei, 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 foei. Bijna wilde ik zeggen vuur, maar als je hem letterlijk vertaalt, dan faya is, die kan je ook vertalen naar vuur toe. Maar denk bijvoorbeeld daar aan lita faya. Maak het licht aan. Maar ik wil dan een andere zin daarvoor maken. En dat is deze. You know ability. Of als we dan met elkaar onderling spreken. You know ability. No ontkenningswoord voor niet of geen. Of nee. Dat kan het ook betekenen. You, natuurlijk jij. Abi, hebben. Leti, gelijk. Of eigenlijk mag je hier zeggen gelijk hebben. Gelijk hebben. Jij hebt geen gelijk. You no abi leti. I no ab leti. Zo mag je het ook zeggen. You, die kan je nou afkorten naar het letter I met een apostrof. Dus zo'n hangende komma. Zo'n komma in de lucht. Zo kan je hem ook neerzetten. Achter abi hoef je geen apostrof te zetten. Even een leuk weetje, of eigenlijk een vervelend weetje. Waar ik een beetje achtergrondinformatie over Spanktor Academy. Een van de dingen waar ik heel erg tegenaan liep was, wanneer moet er nou een apostrof en wanneer moet er nou geen apostrof tussen dat rot ding? Of achter een rot woord? Dat is wat ik dan steeds me afvroeg. Ik dacht van, wat is dat nou? En als we even gaan kijken naar de woordenboeken, woordenboeken, als we daarna gaan kijken. De meest recente woordenboek die er nu is van 2014. Je kan hem gewoon online vinden, mensen. Bruna, ga naar de boekenwinkel van Prisma. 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 Dat is een druk van 2014. En volgens mij zitten ze nu op een 7e druk. Ja, ze zitten op een 7e druk. 7e druk al. Maar dat is natuurlijk niet een woordenboek die je vrij
gratis en voor niks online kan krijgen. Het is een pittig prijsje wat je ervoor moet betalen. Nou ja, wat is pittig? Ik hou van boeken, dus ik vind het niet erg om geld daaraan te besteden. Voor bijna 3 tientjes heb je een woordenboek. Maar je hebt een woordenboek natuurlijk niet gewoon om zomaar opzij te zetten of als boekensteun. Je hebt een woordenboek omdat het een soort van handleiding is. Zo kijk ik naar woordenboeken. Het is een handleiding. Dan heb je natuurlijk het STNL. STNL. Simon Tinus, Nico Leo. STNL. Die kan je wel vrij krijgen. Online. Je hoeft hem maar te googlen. Ik heb al een antwoord aan je gegeven. Google Nina. Gisteren had ik het over Google Nina. Wat idee weet tak abra Google Nina bakken. Wanneer je dat gaat googlen, STNL, dan heb je pdf's die je online kan vinden. Er zijn bepaalde websites die de pdf ook hebben. Je kan het gewoon downloaden. Ja, je hoeft echt niet per se hier naartoe te komen voor Spanktori Academy. Ga gewoon online naar Google. STNL. Dat is de pdf-vorm. Maar let wel, dat is een druk van 2007. Moet je je voorstellen, hè? Dat is de laatste druk van 2007. Dat is een pdf, die kan je gewoon online krijgen. Dus je kan hem gewoon bewaren op je laptop, op je computer. Maar de meest recente, die van Prisma, en zo zijn er nog wel een paar misschien ertussen die hebben gezeten. Maar ik heb het nu over de meest recente. Die is van 2014. Daar zit 7 jaar tussen. Hè? 7 jaar tussen van ontwikkelingen, veranderingen, woorden die erbij zijn gekomen. En woord to sasma e puru, sa gue, sa u neke broodje moro. Daar zit 7 jaar tussen. En daar zit dus ook die verandering van het gebruik van die apostrof. De apostrof, de hangende komma in de lucht. Dat wordt voor vele woorden niet meer gebruikt. En ik zat nog een beetje aan het begin van Spanktori Academy, zat nog heel erg met mijn hoofd in de oude versie. Van 2007. Ja, daar zat ik nog helemaal. Dus wat je hier en daar nog wel veel zal zien, is dat mensen hier en daar, je ziet het ook misschien ook, als je goed kijkt, de wat oudere clips van Spanktori Academy op social media, sommige woorden hebben een apostrof, terwijl het eigenlijk niet meer hoeft. Het hoeft eigenlijk niet meer. En zo is het bijvoorbeeld ook als je een woord afkort. Dus bijvoorbeeld, abi, daarvan wordt nu in de huidige spelling gezegd, je hoeft geen apostrof achter ab te zetten. Doen sommige mensen dat wel? Ja. Mineko hartak nanga unu. Maar ik ga wel tegen jullie zeggen, wij gaan met de huidige spelling mee. Oké, we gaan met de huidige spelling mee. Dat geldt dus niet voor i. Dus als je you afkort, en je hoort het ook vaak, wanneer mensen Surinaams spreken. In plaats van dat je zegt, you no abileti, dan hoor je mensen misschien zeggen, i no abileti. En als je het nou zelfs nog meer wilt samenvoegen, dan kan je zelfs horen, inableti. Het lijkt bijna 1 woord wat je dan hoort. Het lijkt echt net alsof je maar 1 woord hoort. Maar you no abileti, you, i, daar moet wel weer een apostrof. En ik heb het gevoel, nou niet het gevoel, maar mijn idee is natuurlijk omdat het waarschijnlijk gaat om die y. Dus dat daar wel gewoon die apostrof erbij moet staan. Ja? Je hebt geen gelijk. Dat is het woord van de dag. Leti. Leti. En onthoud, het heeft natuurlijk meerdere betekenissen. Ja? Weet wanneer je het gebruikt. Denk altijd aan context. Hoe je het gebruikt, wanneer je het gebruikt. Gaan we door naar het volgende filmpje. Even wat boodschappen doen, mensen. Meer pakibusano to. Wil je meer en beter Surinaams leren? Ga dan naar de website van Spanktori Academy. Meld je aan voor onze lessen. Tangong! Yes. Kijk, zie je, nu gaat het gewoon goed. Zo wil ik het zien. Kijk, dat is toch niet zo moeilijk? Fit nanga sanso. En nog kan toch 2026 dan fit zo nanga internet. Anyway, we zijn weer terug. We hadden even de boodschapjes. En gisteren had ik het over SD. Voor de mensen willen weten, wat is gisteren? Gisteren is SD. SD. E-S-D-E. SD. Gisteren had ik het over
vergeten woorden. En vandaag staat het een beetje in dezelfde categorie, maar dan niet vergeten woorden, maar wel heel bijzonder de ontwikkeling van woorden. Waar we gisteren het hadden over het woord samen, makandra, en hoe dat veranderde door de eeuwen heen, niet eens de jaren heen, maar de eeuwen heen. Als je misschien nog kan herinneren, zo niet, de volledige podcast is terug te vinden op YouTube. Dus heb je hem gemist, je kan nog gewoon lekker weer terugkijken. Zodra ik dit bijvoorbeeld hiermee klaar ben, dan gaat hij naar YouTube toe en dan kan je hem daar lekker kijken. Dus mis je hem, geen probleem, je kan hem daar terugkijken. Maar even daarop door te gaan. Gisteren had ik dus over het woord samen, in Surinaams makandra. Maar het was eerst together, tigedre. Niemand zegt dat meer. En ik denk ook dat niet veel mensen weten dat dat zo was. Maar vandaag heb ik weer een woord. En het is niet zo dat we het niet meer gebruiken. We gebruiken zojuist allebei. We gebruiken de vertaling van het volgende woord in allebei de gevallen. Dat is namelijk dit. Voor tanden. TV. Teeth. Tanden. Waarom pak ik weer een Engels woord erbij? Omdat je daar het van af kan leiden. Voor de mensen die zoiets hebben van, ja, maar waar komt dat woord vandaan? Wat is dat nou? Hoe zit dat nou precies in elkaar? Dan zit het zo in elkaar. En dit is dan weer zo'n geval waar het wel gewoon stand heeft gehouden. Heel bijzonder hoe sommige woorden wel stand hebben gehouden, andere niet. Ja, zo'n woord toe. Bentang. Un kobrokine woord toe. Maar zo'n woord toe. Dengue. Tanden. Teeth. In het Engels teeth. Teeth. Enkelvoud tooth. In het Nederlands tanden. Enkelvoud tand. En allebei gebruiken we ze hier nu wel. Tiffy. Het is heel duidelijk dat je kan zien dat het van het Engelse woord teeth komt. En dan heb je tanda. Die hoor ik niet zoveel. Ik hoor meer mensen zeggen tiffy. Ja, pier tiffy, pier lafu, pier tiffy, sorry tiffy, na so tiffy meshi, amano ap tiffy, a umano ap tiffy, tiffy, tiffy van voor, tiffy van achter. Tanda hoor ik niet zoveel. Ik hoor meer, nou laat me het respectvol zeggen, kontakin nangale speki, moro de bigisma etaka hoort dat. Tanda. Daar hoor ik het meer. Ik hoor het niet zoveel, weet je wat jongeren zeggen? Ik hoor heel weinig jongeren zeggen van, ama ben piren tanda. Ik hoor meer dat ze zeggen van, ama ben piren tifi of mi ben piren mi tifi. Tanda tifi. Waarom is dit gebleven en die ander niet? Ik zou het niet weten. Ik zou het niet weten. Misschien moet ik ooit een programma starten of een serie starten waar we erachter gaan komen van waarom hebben bepaalde woorden wel stand gehouden en waarom hebben sommige woorden geen stand gehouden. Ik zou dat heel interessant vinden. Ik zou dat echt wel willen weten, echt wel willen zien. En of daar naslagwerk van is. Sommige dingen kan je terugvinden. Gisteren had ik het erover welke bron je kan gebruiken. Je kan de digitale bibliotheek. Even kijken, TBNL. Digitale bibliotheek Nederlandse letteren kan je opzoeken. Daar vind je heel veel informatie terug. Oude boeken, als je zin hebt hoor. Want je moet ervan houden hoor. Je vindt heel basan dat je dan kon liberen. No kan actie Google tak sorry alarm presi. Google na sorry. Maar wat je dan wel veel terug kan vinden zijn bijvoorbeeld auteurs. Je kan heel veel boeken terugvinden waar en hoe het vroeger werd geschreven. Natuurlijk het Oud-Nederlands ga je terugvinden en dat soort zaken. Maar het is wel de moeite waard om een keer daarna eens te gaan kijken. Al is het om even te snuffelen. Ja? Al is het om eventjes te snuffelen. Maar wie weet of we dat morgen of een andere keer dat gaan doen. Ik zeg morgen, een andere keer dat gaan doen. Ik zou dat heel interessant vinden. Waarom hebben bepaalde woorden wel stand gehouden, waarom sommige niet? Of misschien zijn er mensen die het ook weten, zo van meisje. No kon lang weer misap saide. Want als je het weet, hier beneden onderaan van het scherm, daar vind je dus het e-mailadres media@spangtoriacademy.com. media@spangtoriacademy.com.
Stuur het. Stuur het. Senin Jimmy. Senin Kong. Is lezing. Maar dit e-mailadres kan je natuurlijk ook gebruiken als je vragen hebt over woorden, zinnen, odos en andere zaken. Dan kan je dit ook gebruiken. Ja, ook als je bijvoorbeeld een product of een service hebt en je zegt zo van, hey, dat past best wel binnen het platform van Spanktori Academy. Jullie hebben het over taal, jullie hebben het over woorden. Weet je, natuurlijk een stukje cultuur die er ook in bij komt. Ik heb daar wel iets voor de mensen. Hey, kom. Kom maar. Ik kan naka Jane tegenkomen. Ik kan connectie. Ja, daar kunnen we erover praten. Stuur je mail naar media@spanktoriacademy.com. Spanktori Academy is nu ook voor jouw kinderen aanwezig. Kom naar de website van Spanktori Academy en vind daar verschillende leermiddelen tussen de 4 en 13 jaar oud. Waar wacht je nog op? Meld je nu aan voor een korte proeftijd. En wie weet ben jij straks lid van Spanktori Academy Kids. Zien we je gauw daar? Ga naar de website via de link in de bio. Tot dan! De beste vriendschappen zijn die vrienden wat je heel lang niet ziet en vervolgens zie je ze weer. En je kan precies verder gaan waar jullie ooit waren gebleven. En niemand is beledigd. Niemand gaat van, oh maar ik heb je zo lang niet gesproken. Waarom laat je al die tijd niks weten? Dat soort shit. Weet je, het leven is druk. Jij hebt jouw leven, ik heb mijn leven. We need to do shit. Ja? En ook al spreken we elkaar niet vaak. Ik herinner jou nog steeds in my head. My heart is nog steeds aan het pounding. Speciaal voor you. En ook al zeg ik het niet met woorden. Ik voel het wel. En dat laat ik je zien. Zodra we elkaar weer zien. Maar ik kan niks met mensen die dan zeggen. Oh, maar je hebt me al zo lang niet geappt. En ja, je moet de vriendschap wel onderhouden. Ik heb geen tijd om alles te onderhouden, man. Gek. Ik krijg mezelf niet eens onderhouden, man. Mafkees. En dan moet ik jouw gevoel ook nog gaan onderhouden. Ik ben zelf al een fucking wrak. Ik probeer mijn hoofd boven water te houden. Ik probeer mijn rekeningen te betalen. Ik probeer te sporten. Ik probeer sociaal te zijn. Ik probeer op tijd te komen. Weet je hoeveel fucking moeite er allemaal is? En dan moet ik ook nog een fucking vriendschap onderhouden. We kunnen precies weer verder gaan waar we zijn gebleven. Als het goed zit. Want als die fundering goed is gelegd, dan kan je daar alles op bouwen wat je wil. En ik hoef dat niet allemaal te onderhouden, man. En mensen die gevoelig zijn omdat ik je niet app. Ja, stik in je app. Bel mij ook niet. Boeit me geen fuck. Zielig, gevoelig, kutgedoe. Had ik helemaal geen zin in, man. Nee, dat soort mensen zijn niet mijn mensen. Weet je welke mensen mijn mensen zijn? Ik spreek jou een half jaar niet. Vervolgens app ik jou. En, zullen we wat gaan eten? Je zegt hierop. Waar? Ai, Baya. Dat nou een betoog. Dankjewel voor de liefde die jullie sturen op TikTok. Ik voel het meer. Kon je wat toebosseren? Want daar ga je niet zeggen van ik geef jullie geen aandacht. Ik luister of ik kijk niet naar jullie om. Dankjewel, mi waardering. Dat was mijn betoog, zeg. Wat een betoog. Over vriendschap. Nou, ik vind het wel fijn om mensen te zien. Maar je weet wat ze zeggen, toch? Je weet wat ze zeggen. Wanneer het komt tot vriendschap. Vriendschappen die er zijn. Dat het toch wel belangrijk is dat je het onderhoudt. Ja, vooral vandaag de dag. Iedereen heeft het druk. Er gebeurt zoveel om je heen. Adis is sukufeti, adat is sukufeti, adat is bombardeer, adis is kiri, adat is tiki, adat is... Vul maar in. Dus ik denk eigenlijk dat we in deze tijd juist wel er heel veel baat bij hebben als er in ieder geval mensen om ons heen zijn. Waar je gewoon eventjes een gesprekje mee kan voeren. Waar je gewoon even hallo tegen kan zeggen van hoe gaat het met je. Soms een luisterend oor. Ik zag ook een ander filmpje van een man. Hij gaf echt een mooie boodschap. Een mooi boodschap. Dat die man zei zo van. Luister. De wijze waarop ik kijk naar vriendschap is. Als zou ik raad aan iemand geven en ik weet het beter. Respecteer ik die ander dat zij voor hunzelf de juiste beslissing zullen maken. En ik zal daar zijn om ze te kunnen steunen. Daar waar ik kan, steun ik ze. Ik vond het een hele mooie boodschap. Ook een herinnering naar mezelf toe. Want soms denken we inderdaad dat we alles beter weten.
En dat vriendschap het er alleen maar om gaat dat je iemand anders vertelt wat ze moeten doen. En dat is het natuurlijk niet. Dus ik vind het wel een hele mooie boodschap voor iedereen. Dat soms is het gewoon nodig om gewoon een luisterend oor te bieden. Maar even terug naar dit filmpje. Deze man zegt van luister, als ik een half jaar niet heb geappt en ik app je, dan zijn we nog steeds vrienden, toch? Ja, toch? We zijn gewoon nog steeds vrienden. Laat me weten in de comments hoe jullie erover denken. Zijn jullie het er mee eens, ja of nee? Ik wil het best wel weten. Ja? Curious minds want to know. Even kijken, maar ik dacht, in plaats van een zin die we helemaal gaan vertalen, wilde ik een Odo daarvoor vinden. Want ik zag hem voorbij komen. Ik dacht van, is er een Odo? In het Nederlands weet ik er wel één. Allemans vriend is allemans gek. Allemans vriend is allemans gek. Ja? Allemans vriend is allemans gek. Waarom heb ik deze gekozen eigenlijk? Deze heb ik gekozen omdat ik me altijd heb afgevraagd. Die mensen die iedereen en alles maar hun vriend noemen. Dan had ik een hele wijze, ik heb nog steeds een hele wijze oma. Die dan zei van, niet alle mensen kunnen je vrienden zijn. Want eigenlijk ben je met niemand bevriend als dat zo is. Heb ik altijd bij me meegenomen. Dus allemans vriend is allemans gek. Je kan niet met iedereen te vriend zijn. En ook nog belangrijk, je kan natuurlijk niet ten koste van jezelf iemands vriend of vriendin zijn. Dat geeft deze gezegde eigenlijk wat meer aan. Je kan niet ten koste van jezelf iedereen's vriend of vriendin zijn. En daarom heeft het een goede koppeling, een goede link met het vorige filmpje die ik liet zien van de comedian. Ik ben even zijn naam vergeten. Volgens mij is hij een comedian. Maar daar heeft het wel een beetje mee te maken. Waarom zou ik elke dag met je aan de telefoon of elke dag met je moeten appen of al dat soort dingen? Jij en ik weten dat we vrienden zijn, toch? Halve woord. Oké, je weet hoe dat verder gaat. Het kan niet ten koste van jezelf gaan als je iemands vriend bent. Je kan het op vele manieren opvatten. Nou, dit is een van de manieren. Er is ook een heel mooi Surinaamse odo. Masranang odo. Moro betre mi matimandi. Mi boto no boro. Moro betre mi matimandi. Mi boto no bori. Boro. Bori is natuurlijk koken. Boro. Moro betre mi matimandi. Wat betekent dat? Ja, ik heb veel liever dat mijn vriend boos is. Dan dat mijn boot een gat heeft. Als je hem zo vertaalt, denk je van, eigenlijk slaat dat ding nergens op. Maar kijk goed ernaar. Als je erna over na zou denken, mi boto no boro. Een boot. Een boot is natuurlijk een object waarmee je jezelf kan verplaatsen van één locatie naar de andere locatie. En de meeste odo's die we natuurlijk kennen zijn vanuit een tijdperk, vanuit een plek waar de wijsheden als algemene kennis werden aangenomen. Het was bewezen dat het zo was. Men zei het ook veelvuldig. En zo heeft het al die eeuwen heeft het zo bestaan. Is het doorgegeven. Dus het is niet zomaar een betekenis dat het kan hebben. Ik heb liever dat ik een boot heb waar geen gaten in zitten en ik kan mezelf vervoeren van de een naar de andere plek. Overleven. Denk daaraan. Ik kan overleven. Ik kan gaan vissen. Ik kan eten gaan zoeken. Als ik moet vertrekken of ik moet ergens naartoe gaan, dan kan ik een boot nemen met de boten daarmee gue. Maar mino want taka bote boro. Want if bote boro mino mangwe. Dan dat ik te maken heb met een boze vriend. Liever dat die mama boos is, zolang ik maar kan overleven. En dat komt dan best wel overeen met allemans vriend is allemans gek. Of eigenlijk datgene wat die jonge man in het filmpje begon uit te leggen. Zo van, ja, maar moet je luisteren. Ik moet rekeningen betalen. Ik moet overleven. Mimnyang. Mim roko so tranga famoni. Dan, mi kono oso. Mi was rebi. Mi ere moest voor broam chinso. Ik moet ook overleven, ik moet ook kunnen leven. Dus ik vond het wel een gepaste odo. Een hele mooi gepaste odo. Dit is ook weer zo'n voorbeeld waarbij je de zin niet letterlijk 1 op 1 kan gaan vertalen. Je moet het gewoon weten. Sommige dingen moet je gewoon weten. Wanneer mensen de vraag stellen, zeg je, maar waarom kan je dit woord niet zo vertalen? Waarom kan je die zin niet zo vertalen? Het is gewoon zo dat je eigenlijk
En hoe meer je de taal onder de knie begint te krijgen, hoe meer je dat ook zal merken. Het is eigenlijk dat je weet de Surinaamse taal en je weet de Nederlandse taal. En op een gegeven moment ga je veel minder vanuit het Nederlands steeds naar het Surinaams willen vertalen. Want anders ga je in de knel komen. Hè? Je gaat in de knel komen. Maar op een gegeven moment wordt dat minder en minder en minder en minder. En mensen die bijvoorbeeld een polyglot zijn of mensen die meertalig zijn, weten dat ook. Je kan dingen vertalen, maar het zal nooit exact 1 op 1 zijn. Niet altijd. En sommige dingen kan je ook weer niet 1 op 1 vertalen. Je weet gewoon wat het betekent in een bepaalde taal, binnen een bepaalde cultuur en waarom je welke dingen niet of wel kan zeggen. Zo kan je dit wel zeggen. Moro betere mi mati mandi. Mi boto no boro. Ja? Liever overleef ik het nog een dag dan dat ik te maken heb met iemand die steeds maar boos wordt of zo. Of dat soort dingen. Nou. Dat was de orde voor vandaag. Ja? Dat heeft te maken dus met het segment. Stel je komt iemand tegen. Iemand die Surinaams is. Die spreekt geen woord Engels. Geen woord Duits. Geen woord Frans. Geen enkel andere taal. Behalve de Surinaamse taal. En asma e luki. E aksitaki. Luki no. Misschien wanki no ja. Ama etak abrawa sange abamboskopu. Sa ama e bodoe. Sa ama etaki. En je moet aan die persoon uitleggen wat die persoon heeft gezegd. En je hebt geen woorden daarvoor, dan zou je dit kunnen zeggen. For me, wine I'm softly, you're somebody make me falling, I'm falling. Chineke gozerega gozi, am I your number one? 200 million on karat, lasting 48 hours. Fuck all the babes, I'm nonchalant. Give me that, well dance so. Now she a come and me nado, I'm singing for you like Ricardo. Suck me for you back, give me that, well dance so. Now she a come and me nado, I'm singing for you like Ricardo. Suck me for you back, give me that. Dance for me, put down for me. Oh mommy, give me that. Dance for me, down for me. Oh mommy, oh no, I don't see us so I come.